Ons belastingstelsel is te ingewikkeld. Kilometers boeken aan regels, peperdure gebouwen, fraude met subsidies. Dat kan anders en dat moet anders. Ja, als het aan de overheid ligt, dan betalen we straks 100% belasting. Dan moet je je salaris meteen weer afstaan, zodat een ander ervan kan profiteren. Waar is al dat geld voor nodig? De overheid is te groot geworden. Ze bemoeien zich met zaken die hen niks aangaan. Ze verspillen miljarden aan persoonlijke hobby's. ICT-projecten die falen, Sinterklaas spelen in het buitenland, fraude, corruptie en dan natuurlijk Europa, ontwikkelingshulp en de massa-immigratie. Heel veel mensen dragen niet bij aan deze maatschappij en ook voor hen moet betaald worden. Dat betekent dat de belastingen keer op keer verhoogd worden voor de mensen die wel hard werken. De overheid belooft een eenvoudiger systeem en belooft ook de belastingen te verlagen. Maar als ik kijk naar de plannen die ze hebben, dan zijn het alleen maar belastingverhogingen. Zo gaat het lage btw-tarief van 6% omhoog naar 21%. Sinds 1969 is de btw verhoogd van 12% naar 21%. De staatsschuld is opgelopen tot 450 miljard. De politiek is knettergek. Om dit probleem op te lossen moeten we terug naar de basis. Waarom hebben we eigenlijk een overheid? Zonder overheid heerst er anarchie. Dan voeren mensen een oorlog tegen iedereen. Als iedereen maar doet waar hij zin in heeft, dan krijgen we alleen maar problemen en ellende in de maatschappij. Daarom hebben mensen eeuwen geleden een sociaal contract opgesteld. De bedoeling is dat ze een klein gedeelte van hun vrijheid opgeven, zodat er een overheid kan ontstaan die de zaken regelt die ze zelf niet kunnen regelen. Maar vrijheid is heel belangrijk, dat geef je niet zomaar weg. Je wilt dat alleen maar weggeven als het gaat om zaken die van algemeen belang zijn en die je niet zelf kan regelen. Zoals het aanleggen van wegen, dijken, defensie en politie. En in het begin hebben mensen dat sociale contract ook gesloten om die basisbeginselen te kunnen regelen. Maar de overheid is zich gaande steeds meer gaan aantrekken, waardoor de belastingen omhoog werden gegooid. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Je moet teruggaan naar een zo klein mogelijke overheid die alleen maar die zaken regelt die we zelf niet kunnen regelen. Met een zo klein mogelijke overheid is het probleem eenvoudig op te lossen. Ik presenteer jullie de vlaktax, één bedrag aan belasting voor iedereen. Je telt alle kosten van de maatschappij bij elkaar op, je deelt dat door het aantal mensen dat je in je bevolking hebt en er komt een bedrag uit. Zeg dat dat 500.000 euro is. Die 500.000 euro krijgt iedereen die geboren wordt als belastingsschuld mee. Maar als je die schuld hebt afgelost, dan ben je ook voor de rest van je leven klaar met het betalen van belastingen. Zo simpel kan het zijn. En het heeft een groot aantal voordelen. Zwart geld bestaat niet meer, zodat je niet meer miljarden hoeft uit te geven aan opsporing en handhaving. Je hebt geen subsidies meer nodig, waardoor je geen fraude meer hebt. Mensen kunnen zichzelf particulier verzekeren voor zorg en pensioenen, waardoor de overheid er nooit meer voor kan zorgen dat die systemen op de fles gaan. Het is ook een eerlijk systeem, want iedereen betaalt evenveel geld. Maar critici zeggen dat een systeem nooit kan werken en halen daar allebei vage economische begrippen bij. Ze zeggen dat wat gebeurt er nou als de overheid geen geld meer heeft en extra geld nodig heeft. Maar dat is nou juist het mooie van het systeem. De overheid moet precies specificeren waar het geld voor gebruikt gaat worden. Voor dijken, wegen, politie en defensie. Voor al het andere mogen ze geen geld meer gebruiken. Er is één bedrag voor beschikbaar, dus iedereen weet wat het kost. En als de overheid iets anders wil, als ze meer willen of als ze persoonlijke hobby's willen financieren, dan zullen ze ervoor moeten zorgen dat ze het geld eerst gaan verdienen. Bijvoorbeeld met handel drijven. Of door het zelf voor te schieten en zelf de risico's te lopen. Met hun eigen salaris wel te verstaan. Het systeem is simpel en eenvoudig. Eén bedrag voor iedereen.